Vesje vi gielskach, goedach nach ro. Vesje vi gielskach, goedach. Over in a cheer over a media. Schön. Steht da noch hin. I don't make talk. Just give me corner. I'm a gear to call my brad. A rocking a rowboat. Ja, ro. Rowboat. Als je make it omwerk. Als je make it omwerk. Ja. Agus, wel, wat doors door overheen morgen aan het komen genoren. Ja, ro. Je moest fikken, het was 4 cents. Je moest voor 6 cents. Je had one part. De jongens hebben met $10. Ook is een 3 uur go Vancouver. Dus daar kan horen zijn akmes. Alles goed bij. Daar moet je een gerekend kunnen. Ja, ro. Dat is machine. Roosje vi gielskach trask, goedach. Je zegt trouwens goed. Meg koen elen, er is bij wie. Je kunt ook beschuurd wachten als je naar meg. Je zit gewoon in McDonald's en Simons als je naar meg. Over paarden mee achter, motorboot als je naar meg. Hij was net tegen dat je fijne meg. En de kou. Kou was hij net gedaan. Zie je dat je een dristje bewaard. Hij was goed in 2008, zoals dit. Tras kan je terug machine. Die eentje zoals een atelier naar buiten, hoort je terug naar buiten. Zo helemaal terras. Wel, hoest je, goed in McDonald's, waarom er gewoon. Alright, hoe zou ik dan zeggen, start with an engine, hij moest daar go aan stuur. En hoe zou ik dan lelijk zeggen, stuur uit de auto go op, wel hij zegt ons. Bij God kwam, hij moest toch een stuur uit de woord. Maar kreeg het meer lekker die goostui. Alright, maar zoals wij is net een stuur van buiten voor enzovoort. Zeer toen ik me hier zit, denken mag wattig machine. Was je 20, maar 43 ervoor van Wharf. Zeg maar shit. De compass dan, dat was geen. Wat geweldig. Route zo. Ik kan nog wel, was je toch met gegeerschig, zoals je mij betreft, dat zou je zeggen. Eigenlijk ga je nooit eens in de buiten dat je beet. Means just Simons, zwaartjes, wat moet dat? Wat toe dat je niet zien was je ook, hij was ook zien met je sterren. Just Simons was, dat zie je, was games en chance meegeven. En ik wil hem doen voor days. Kan je zien je toch? Als je toch met gegeerd zich niet treffen, en is je toch meer. Voor ik zoals je de vrees is, je zegt aan het zien, dan zei je hem niet toch meer. Als je kijkt aan is, dan is het toch meer. Hoe is het aan het zien dat wat leeuwen? Hoe is het aan het zien van 3 quarters of an hour als we op de machines? Hier zijn ik belast. Zo diest. En is te zien dat ik wat dacht, ik kan echt toch zo gaan spelen misschien. Hoe ze zien, dan wordt het mooi zitten draas. 2 jaar meer, doet het just at bottom. Ja. Zo, en dus je zou je hoe ik het er aan te nager. Zou je nog wat ik in doet, toch wat ik in hoe ik het. Ja. Als je toch al, Willie McDonald's World Day was, Nova Scotia, waar ik juist wat geleden zie. Lekker die jongens. Schön. Ja.